Hoi, ik ben Jasmijn. We zijn nu in de vogelopvang van Ecomare. Het is dit weekend Waddenvogelfestival en dat is een hele mooie reden om hier wat te vertellen over onze vogelopvang bij Ecomare. We staan bij Ecomare vooral bekend op het opvangen van zeehonden, maar eigenlijk vangen we op jaarbasis veel meer vogels en andere kleine dieren op. Nou, vaak gebeurt dat achter de schermen en dat heeft een goede reden, omdat vogels heel slecht tegen stress en tegen het zien van mensen kunnen. Het is nu echt de jonge vogeltijd, het is voorjaar. En als jullie ooit een jonge vogel of een ziek dier tegenkomen, vooral in deze tijd, is het heel belangrijk om hem rust te geven. Nou, rust doe je eigenlijk een beetje als je een dier vindt. Hou hem alsjeblieft niet met de handen vast en met alle goede bedoelingen kijk je naar het dier. Mensen gaan hem aanraken, maar een wild dier vindt dat eigenlijk heel eng. Het beste wat je kunt doen is een dier in een doosje stoppen. Nou, heb je dat niet bij je? Dan doe je hem bijvoorbeeld in een sjaal of een handdoek, maar zorg ervoor dat het dier niks kan zien. Nou, dan komt dat tot rust. Maar een van de belangrijkste redenen, en dat is vaak dat ze in de opvang terechtkomen, is dat ze ziek zijn. Nou, zieke dieren kunnen zichzelf niet meer warm houden en dan is warmte geven echt heel erg belangrijk. Nou, heel veel mensen stoppen dan bijvoorbeeld een handdoek in de doos en die denken dan dat het dier warm wordt. Nou, zieke dieren of dieren die in shock zijn, die kunnen zichzelf niet meer warm houden. En dat betekent dat een handdoek zelf geen warmte afgeeft, maar dat het dier de warmte aan de handdoek moet geven. Nou, is het dier onderkoeld, dan lukt dat natuurlijk niet. En dan is het beste om iets van een kruikje of een flesje met warm water toe te voegen. Daar natuurlijk wel even een handdoek omheen, zodat het dier zich niet kan branden. En dan in alle rust naar een vogelopvang brengen. Als Ecomare open is, kunt u het dier gewoon bij de ingang afleveren. Mochten wij gesloten zijn, dan hebben we hier een hele mooie opvangkast. Nou, als wij dus weg zijn, kunt u het gevonden dier hierin plaatsen. Dan ga ik hem even van binnen laten zien. Nou, hier hebben we verschillende soorten verblijven staan. Twee grote verblijven en twee kleine. Nou, die kleine zijn voornamelijk bedoeld voor kleine dieren. Het wijst zich een beetje vanzelf. Nou, voor grote soorten, bijvoorbeeld ganzen of meeuwen, is zo'n groot verblijf natuurlijk fantastisch. Dan hebben we hier ook nog een aantal briefjes die jullie in kunnen vullen met gegevens. Nou, dan weten we in ieder geval iets meer over het dier en waar het vandaan komt. Dan hebben we ook nog warmtematjes. Nou, dat is natuurlijk hartstikke luxe, want als wij er niet zijn en het dier heeft het een beetje koud of het zijn jonge dieren, ja, dan kunnen we er niet altijd gelijk bij zijn. Dus onder elk hok ligt een warmtematje. Nou, die kan je aandoen met die knopjes hier. Ja, en zo zorg je ervoor dat je het dier warm en veilig achterlaat. Nou, als we het dier uit de opvangkast halen, dan komt hij hier als eerste binnen in de opvang. En wat doen we dan? We hebben hier een heel mooie lamp. Die zetten we aan. En dan kunnen we het dier gewoon goed en rustig bekijken. Nou, hier staat een weegschaal. Dus we kijken eerst even hoe zwaar het dier is. Dan kunnen we eventueel de medicatie ook toedienen aan de hand van het gewicht. Nou, vaak is het dier natuurlijk in shock, heel erg gestrest van de reis hierheen en heel vaak onderkoeld. Nou, onderkoelde dieren die kunnen we hier in ons drooghokken stoppen. We hebben er drie op dit moment. Werkt zo, je zet het dier hierin en je zet hem aan en dan blaast er als het ware warme lucht in die kast. Waardoor de vogel ook gewoon heel langzaam opwarmt. Nou, na de opwarming van het dier dan kunnen we eigenlijk verder gaan behandelen. Dus het belangrijkste is als een dier binnenkomt en hij is onderkoeld, is gewoon in eerste instantie rust en warmte geven. Nou, vandaar dat we ook deze hokken hebben en die kunnen we blinderen met een zwart luikje. Nou, die doe je dicht en dan geef je eigenlijk het dier de rust die het nodig heeft op het moment dat ze zich gewoon heel erg ziek en zwak voelen. Een van de verblijven die we hier hebben voor de watervogels, voor de jonge eendjes, dat zijn deze hele mooie witte bakken. Nou, wat je kunt zien is dat er een warmtelamp boven hangt. Daaronder hebben we een knuffel, zodat ze daar lekker tegenaan kunnen kruipen. En dan heb je hier eigenlijk het roostergedeelte waar de ontlasting doorheen valt. Want eenden die poepen ontzettend veel. Als je dat niet weghaalt, bijvoorbeeld, of ze staan in hun eigen ontlasting, dan wordt het er niet frisser op. Dus vandaar dat het mooi door het rooster heen valt, zodat ze wat schoner blijven. Nou, het andere gedeelte hier is het watergedeelte. Dus daar kan je wat water in doen, waardoor ze ook een beetje kunnen zwemmen. Nou, worden ze wat groter, want eenden groeien gewoon ontzettend snel omdat ze heel veel eten, dan gaan ze naar het buitenverblijf. Nou, we staan nu bij de buitenhokken. Nou, de buitenhokken zijn eigenlijk bedoeld voor dieren die hier inkomen, zodat we ze zoveel mogelijk met rust laten. Nou, daar zijn ze ook speciaal voor ontworpen. Je ziet ook hele lange grote schuifdeuren met een heel klein kijkgaatje. Nou, dat betekent ook dat wij de dieren kunnen observeren zonder ze te veel te verstoren.
Wat natuurlijk heel erg belangrijk is voor hun herstel. Nou, dit zijn een van de buitenverblijven die momenteel in gebruik zijn bij de jonge eenden. Nou, de jonge eenden zijn nu nou lekker naar buiten, maar 's nachts kunnen ze heerlijk hier onder de warmtelamp zitten. En hebben we speciaal van dit soort matten hier liggen, zodat de ontlasting er weer doorheen valt en dat het lekker zacht voor de voetjes is. Nou, vinden jullie ooit zelf een vogel? En dan voornamelijk de jonge pulletjes van ganzen of eenden, die natuurlijk ontzettend schattig zijn. Ga het alsjeblieft niet zelf thuis proberen. Het is zelfs verboden om een wild dier in je bezit te hebben. De verleiding is groot, maar uiteindelijk als de dieren later groot zijn, kunnen ze heel moeilijk aansluiting vinden met soortgenoten, omdat ze hun taal gewoon niet begrijpen. Ganzen communiceren ontzettend veel met elkaar de hele dag door. Nou, dat kunnen ze natuurlijk niet met ons als mens. Dus breng hem alsjeblieft naar een wildopvang waar ze tussen hun soortgenoten veilig en wild kunnen opgroeien. Allemaal heel erg bedankt voor het kijken. Ik wens jullie een heel mooi Waddenvogelfestival toe. En als jullie ooit een dier in het wild vinden waarover jullie twijfelen of je hulp nodig heeft, bel ons dan gerust.